Fantastisch. Zou je mij die offerte kunnen opsturen? Dankjewel. Oké, dag. Oh, sorry. Gareth? Ja, wat doe je? Nee, ik glij uit. Nee. Wauw. Jeetje. Echt beeldschoon. Mooi, hè? Dit wordt gewoon nooit meer zo gemaakt. Ja, alleen als je hem namaakt, moet die achterkant wel wat korter. Ja, want dit is echt niet fijn. Struikelt dan hier dan nog over. Ja, dat moeten we natuurlijk helemaal niet hebben. Ja, ik wil deze jurk met alle liefde namaken, maar wat is er mis met deze? Dat hij al gedragen is bijvoorbeeld en dat hij veel te wijd is? Ja, maar dat maakt het toch juist heel erg bijzonder dat hij al gedragen is. Ik vind hem echt vet mooi. Dus jullie zeggen eigenlijk dat ik deze gewoon moet dragen? Ja. Echt? Ja, we kunnen natuurlijk aanpassingen doen. Nou, dan moet ik helemaal op jouw maat gemaakt worden. Lana, kan jij eventjes bij Max kijken? Misschien kan je eventjes naast hem gaan zitten en dan valt hij vanzelf weer in slaap. Wil jij ook even mee? Oké. Lana is doodongelukkig. Dat weet ik. Ik vind het ook heel jammer dat Q weg is. Maar ja, dat went wel. Zij wil daarheen. Waarom laat je er niet gewoon gaan? Ze is 17, hè? Ja. En? Nou, dat is te jong. En bovendien moet ze haar school gewoon afmaken. Maar ze heeft alles al uitgezocht. Hoe ze haar school daar kan afmaken. Ja, dat maakt me niet uit. Ik wil het niet hebben. Klaar. Sinds wanneer ben je zo star geworden? Wat kan er gebeuren? Dat ze nooit meer terugkomt, bijvoorbeeld. Is dat haar gelukkig gemaakt? Ik spreek jou nog wel als Nola 17 is. Ik heb mij voorgenomen dat ik dan haar gang laat gaan. Oh ja? Net als jij toen naar Florida en dat je daar doodongelukkig was? Ja, maar ik ben er wel zelf achter gekomen wat ik wel en niet wil. Als jij haar nu tegenhoudt, dan gaat ze later alsnog. En dan raak je er pas echt kwijt.